Goedenavond, welkom allemaal bij de eerste webinar met Helmi Stolwijk. Mijn naam is Emiel, ik ben de mede-eigenaar van 123 Paracord. En we zijn ontzettend blij voor de aantal aanmeldingen die we hebben gekregen voor deze webinar. Het is spannend, we doen het voor de eerste keer, dus we hopen dat jullie ons niet te streng beoordelen. Eventuele schoonheidsfoutjes gaan er zeker gebeuren. Gelukkig hebben we aan het eind nog een enquête. Die krijgen jullie per mail van ons om 9 uur. Tijdens de webinar is er ruimte om vragen te stellen. Ook daarna nog, maar om 8:30 gaan we echt stoppen. Goed, we hopen dat het nu allemaal goed gaat. Mochten er dingen zijn die niet goed gaan, dan gaan we dat beter doen volgende keer. Aan het eind hebben we nog een hele toffe winactie voor jullie. Die gaat Helmi straks aan jullie vertellen. Ik ben vandaag samen met mijn collega Denise. Denise zal je af en toe op de achtergrond horen, want die zal de vragen stellen aan Helmi. En nu tijd voor de vrouw die natuurlijk geen introductie nodig heeft, Helmi Stolwijk. Goedenavond allemaal. Hallo vrienden, kennissen, hallo nieuwelingen. We gaan vandaag iets leuks doen. We gaan vandaag een halsband knopen. Jullie wisten dat al, daarom hebben jullie zo massaal ingeschreven. Mijn dank daarvoor. Wij hebben geen voorbij geweten dat het zo'n succes zou kunnen worden. Maar succes moeten we nog even afwachten. Ik hoop dat jullie alles kunnen volgen. Wat we gaan doen vandaag is de Helmi's First knop. Dat is de eerste halsband die ik ooit gemaakt heb. Dus ik vond het ook wel toepasselijk op de eerste webinar die wij gaan doen. Dit is de Helmi's First. Ik heb hem alvast in 3 kleuren gemaakt. Dat zijn ook de kleuren van de pakketjes die 123 Paracord jullie aangeboden heeft. Heel veel mensen hebben die gekocht. Andere mensen hadden gewoon hun eigen kleuren en doen het op hun eigen manier. Alles gaat. Als het goed is, hebben jullie nu dit voor je liggen. Dat is een sluiting met gesp. Dat is 1,6 meter draad en 2 effen kleuren van 1,4 meter. En een stukje type 1. Dat is het dunnere draad wat erbij zit. Een paar kraaltjes, een schaar, een brandertje en het bekende theelepeltje. We beginnen bij de opzet. Ik zal jullie helemaal begeleiden van het begin tot het einde. Jullie snappen, als ik een halsband van 50 centimeter met jullie moet gaan knopen, dat we 8:30 niet halen. Dus mijn halsbandje zal wat korter worden als de jullie. Maar dat is geen probleem, want iedere stap kunnen jullie met mij volgen. Dat beloof ik. We beginnen met de opzet. De opzet gebeurt met de langste draad. Dit is de langste draad. Degenen die Swiss Paracord kennen, die zullen gehoord hebben van Cosmetic 2.0 en 2.1. Nou, ik zal je heel eerlijk zeggen, dat zijn termen die ik eerlijk gezegd niet echt goed snap. En aan de andere kant, ik ben natuurlijk van voor de Swiss. Dus ik heb mijn eigen draai er maar aangegeven. Ik noem het gewoon een enkele opzet en een dubbele opzet. Ik laat jullie ze beide zien. Want als ik met een dubbele opzet begin, dan kan het zijn dat de beginners al afhaken, die het moeilijk vinden, die het te ingewikkeld vinden. Dat gaan we niet doen. We gaan beginnen met een enkele opzet. Ik doe de dubbele opzet. Daarna nog even voor de wat gevorderde, zodat je zelf kunt kiezen welke opzet voor jullie het gemakkelijkst is. We beginnen met een sluiting. We hebben een leertje en een gesp. Wat ik erg prettig vind zelf, het hoeft niet zo, je doet wat je zelf wilt, hem op te zetten bij het leertje. Dan eindig ik bij de gesp. Want straks gaan we knopen en ik begin liever onder de gesp, als dat ik eindig onder de gesp. Want het wordt allemaal smaller en kleiner op het laatste. Je pakt de langste draad in het midden. Je gaat achterdoor en haalt de draad door. We hebben nu een knoopje ondersteboven. Dat is de bedoeling, want zo zou die recht zijn. Maar wat je nu moet doen is de rechterdraad pakken. Je wijst naar rechts.
gaat achterdoor. En kijk, we hebben hier een lusje gemaakt. Wordt de halsband bij enkele opzet ook smaller? Dan wordt hij een heel klein beetje smaller. Scheelt een halve centimeter. We halen hem hier doorheen. We hebben 1 knoopje. Aan de linkerkant doen wij hetzelfde. Wijs naar rechts. Ga achterdoor. En voordoor, weer door het lusje. We hebben 2 knoopjes. Dan de andere kant van de gesp. Let op, het touw moet aan dit balkje. Dus niet hier of daar aanmaken, want dan ga je de mist in, dan kan die echt niet meer dicht. We hangen het touw over dat balkje heen. De bedoeling is dan dat de sluiting voorhangt en het losse touw achter. Kijk, dat bedoel ik. Op dat moment gaan wij weer 2 knoopjes maken. Nou, dan kun je doen en laten wat je wil. Het lukt nooit als je nu zo aan de gang gaat. Je moet 1 woord onthouden. En dat is het woord, wat ik heel vaak noem, daar worden mensen helemaal gek van mij. Het is het woordje door het midden. Dit is het midden. Je pakt de rechterdraad door het midden. Je wijst naar rechts. En doet hetzelfde als wat we net gedaan hebben. We gaan achterdoor en voordoor weer terug. Dan hebben we knoopje nummer 3. Hetzelfde doen we links. We gaan tussen de 2 draden door het midden dus. We wijzen naar links. We gaan achterdoor en voordoor weer terug. De opzet is klaar. En dit is niet alleen de opzet van Helmy's First. Dit is de opzet van 90% van alle halsbanden die te vinden zijn op Swiss Paracord. Natuurlijk zijn er ook heel veel die de dubbele opzet doen. Maar alle knopen kunnen gewoon ook met deze enkele opzet. Er zijn er maar 2, zover ik weet. En dat is de Manta Ray en de Trilobite die meer draden hebben. Je wil iets vragen nog? Nou, heel veel mensen vinden het te snel gaan. Dus of het iets rustiger wordt. Nou, dan doen we het iets rustiger. En anders is het natuurlijk ook altijd nog terug te zien. Het is altijd nog terug te zien, hè. Maar ik word naar gaandeweg wel iets rustiger, dus het wordt beter. Dan gaan we nu jullie even voordoen de dubbele opzet. Want er zijn natuurlijk ook gevorderden onder ons die dat graag dubbel willen hebben. Ik doe dat even tussen 2 ringen. Dan kun je beter zien wat ik doe. We gaan achterdoor. Even andersom, sorry, nou maak ik een fout. Is het die camera of die camera eigenlijk? Is het deze? Oké. We gaan voordoor in dit geval. We hebben hier 1 knoopje. Een knoopje aan de voorkant. We draaien hem dan al meteen om. Dat ene knoopje is voorlopig even genoeg. Dan gaan we weer voordoor naar de andere kant van de sluiting. Weer hetzelfde als net. Sluiting hangt hier, losse draden hangen achter. Dat is precies hetzelfde. Dan ga je weer door het midden, wat ik net zei. Je pakt de middelste draad, de rechtste draad, gaat achterdoor en voordoor door het lusje. Knoopje nummer 2. Links doe je hetzelfde. Alles wat je rechts doet, doe je ook links. Hij gaat hier tussendoor. Wijs naar links. Ga weer achterdoor en voordoor door het lusje. Nou hebben we 2 knoopjes aan de ene kant, 1 knoopje aan de andere kant. Wil je nou gaan meten, moet je het nu doen. Nu ga je meten hoe groot de band wordt. Want dat is makkelijker als dat dadelijk deze 2 draden er nog naast komen. We gingen een dubbele opzet maken. En dus nu zit hier 1 knoopje, hier zitten 2 knoopjes. Je pakt de rechterdraad. Je gaat voordoor.
En je doet weer precies hetzelfde als wat we de hele tijd al doen. Pak hem vanuit het midden, wijs naar rechts, ga achterdoor en voordoor weer terug. We hebben weer een nieuw knopje. Schuif alles naar links, pak de linkerdraad, ga voordoor. En pak hem weer terug vanuit dat midden. Wijs naar links. Ga weer achterdoor en voordoor weer terug. Nu hebben we dus een dubbele opzet, oftewel Cosmetic 2.1, zoals ze dat zo mooi noemen. Dat is dit. De helm is first wordt straks geknoopt over deze 2 draden en die 2 draden. Is het mogelijk om de enkele opzet nog 1 keer opnieuw te doen met een ander stuk koord? Geen probleem. Dan doen we deze. Dan doen we hier nog een keer de enkele. Dat is de vraag of we die nog een keer willen doen. Doen we die nog een keer. Dus deze mag uitgehaald worden. Zo, even losmaken. Ik heb op het moment niet zoveel touwen in huis. Dan doen we de enkele nog een keer. Dat is die opzet die voor 98% van alle knopen geschikt is. Eén kant van de sluiting. Ga achterdoor. En trek het touwtje door. Het knoopje zit op zijn kop, want zo zou die recht zitten. Pak de rechterdraad. Ga achterdoor. Je ziet hier al het lusje. Daar haal je die draad doorheen. Eén knoop. Pak de linkerdraad. Ga achterdoor. Hier heb je dat lusje weer. Hier haal je hem door. Eén kant is klaar. We draaien hem om. Zorg dat de sluiting onderhangt. Ga voordoor door de andere kant van de sluiting. Daar hangt hij weer. Sluiting voor, losse draden achter. Daar komt dat woord van mij weer door het midden. Vind ik heel belangrijk dat je het niet vergeet. Pak de rechterdraad vanuit het midden, dus tussen deze 2 draden in. Wijs naar rechts. Ga achterdoor. Hier hebben we die grote lus weer. En pak hem er doorheen. Knoopje nummer 3. Links doe je hetzelfde. Haal hem door het midden. Wijs naar links. Ga achterdoor. En voordoor weer terug. Daar hebben we de opzet met 2 draden, de enkele opzet, de opzet 2.0 Cosmetic. Dat is het. Mensen zien het niet zo heel goed door de handen dus. Oh, moet ik nou weer opnieuw doen? Iets niet opnieuw, maar iets meer rekening Ja, vanaf links. Goed, iets meer dan links houden misschien. zo. Beter. Nee, deze kant. Zo. Ja, dat zit. Oké. Nou, we waren zover dat we deze opzet gedaan hebben. Je kunt de lengte iedere keer korter en langer maken. Dat hangt af natuurlijk van welke maat jullie willen gaan hebben. Nou, de maat meten is ook nog een dingetje. Er zijn erbij die maken een halsband van 50 centimeter. Er zijn erbij die maken er van 40 centimeter. Ik maak hem ietsjes korter. Hoe meet je nou? Heb je een halsmaat van 50 centimeter, dan zet je bij alle knopen, bijna allemaal, 2 centimeter meer op. De Helm is First is een dunne knop, een soepele knop.
1 centimeter, en vooral als je met een adapter werkt, is dan genoeg. Werk je met een kliksluiting, neem gerust 2 centimeter meer. Dus dat betekent, als ik hem op moet zetten en ik moet een halsband maken van 50 centimeter, dan meet ik van hier, dat is het begin, tot het eerste gaatje, in dit geval op 51 centimeter. Moet ik er een van 40 maken, meet ik van hier tot het eerste gaatje op 41 centimeter. Zo zet je hem op. De basisopzet is nu klaar. Nu hebben we de andere 2 draden nodig. Die 2 draden zijn nu nog gevuld. Sommigen van jullie zullen hem al leeg gehaald hebben. De bedoeling is dat de kern eruit gaat. Nou, het makkelijkste is als je die kern even aan elkaar knoopt. Hang hem ergens aan en trek net zo lang tot de buitenkant loslaat. Dan komt hij aan. Die is er al uit. Even die andere. Trek de complete voering uit die draden. Dat heb je nodig. Want we willen straks dat 3D-effect krijgen. Wat je hier ziet in de halsband. Als het goed is hebben jullie nu 2 lege stukken koord. We pakken even de eerste. Eén van die 2. Ik pak even wit. Die zetten we hier tussen. Want we hebben een brede sluiting. Daar kunnen gemakkelijk 3 knoopjes naast elkaar. Heb je een smalle sluiting, dan heb je maar 2 knoopjes. Dan kunnen allebei de draden hier doorheen. Nu hoeft dat niet. We gaan gewoon een derde knoopje in het midden maken. En dat betekent dat je die draad door het midden neemt. En er tussen doet. Houden we nog 1 draad over. Dat is de zwarte. Even kijken, sorry, ik laat alles vallen. Ik heb iets minder ruimte als dat ik gewend ben vandaag. Zie je me nog? Oké. Ja. Ik was zelf niet gevallen hoor. Die tweede draad, die doe je tussen de witte. Gewoon tussen het knoopje, losjes er doorheen. En dan hebben we de opzet klaar van de Helmies First. Je meet een beetje. Net welke lengte jullie nodig hebben. Plus 1 centimeter met een adapter. Zonder adapter zou ik 2 centimeter meer nemen. Wel meer, het gaat voor sommige mensen nog steeds iets te snel. Dus als je iets doet, zou je dan 5 seconden even pauze kunnen nemen voordat de volgende stap komt. Dat we dubbel checken of iedereen het oké heeft en dat we dat Oké, doen we. Ja. Hebben we dit voor elkaar? Het was dus de kern uit beide draden halen. In dit geval de 2 middendraden. De opzet hadden we gedaan. 1 van de middendraden plaats je gewoon in het midden, zoals een derde knoopje. De andere draad stop je tussen het lusje. Dit is de opzet van de Helmies First. Nu gaan we hem knopen. Geloof me, dat gaat een stukje langzamer. Ik ga hem op de plank zetten. Degenen die geen plank hebben, zorg dat hij een beetje recht op de tafel ligt. Ik heb wel een plank. Dus we gaan de camera, denk ik, iets verschuiven. Ja. Want nu moet hij op de plank. Hebben mensen voor de dubbele opzet genoeg aan 6 meter? Ja. Wel afhankelijk natuurlijk welke lengte ze gaan maken, natuurlijk. Hè? Maar voor zo'n 50 centimeter moeten ze genoeg hebben.
Dat zijn beginnersfoutjes. Ja, dat zijn zeker de Ik had beginfouten. ook een iets laten vallen. Sorry mensen. Gaan we goed zo goed? Ik denk het wel. Laat even weten of het goed is, mensen. Kan iedereen me zien zo? Is mijn plank en mijn handen? Gabi. Ja, ik denk het wel. Normaal gesproken gaat bij alle andere knopen gaat het hele gebeuren gaat over deze twee draden heen. Bij de Helvies First doen we het anders. We knopen één gedeelte over de eerste draad, het andere gedeelte over de tweede draad. Dus hier gaat het niet allemaal tegelijk. We nemen twee draden, de andere moet wachten, die moet ook wachten. En de knoop is eigenlijk heel simpel, dat is de cobra knoop. Het wordt ook wel eens de Salomon knoop genoemd, dat doen ze in Amerika. En voor iets ouderen onder ons, die vroeger ooit handwerkles gehad hebben, die noemen we de bijtasknoop van een macramé cursus. Dit zijn de twee dunne touwtjes, dit is de dikke. Je begint altijd met de dunne touwtjes. Die gaat over de spandraad heen. Deze gaat er aan dezelfde kant en komt aan de andere kant weer terug. Op dit moment heb jij alle tijd om deze twee dunne draden goed boven elkaar te houden. Dus trek het pas aan als ze boven elkaar zitten. De tweede doe je hetzelfde. Hier overheen en daar weer terug. Dus aan dezelfde kant overheen, aan de andere kant terug. Op dit moment weer kijken. Allebei de touwtjes zitten ze boven elkaar. De ene keer zit wit boven, de andere keer zit zwart boven. Zul je zien. De volgende. Hier overheen. Hier weer terug. Kijk, nou zit zwart boven. Hou ze netjes boven elkaar. Alles gaat of staat met die twee dunne draden die je heel netjes boven elkaar moet houden. Want op het moment dat ze gaan kruisen of naast elkaar komen, is dat leuke 3D-effect weg wat je in het midden krijgt. Dan wordt die slordig. Dus dat is wat je absoluut moet willen. Dit is echt veel mooier als dat je het niet goed doet. Dus dit, zo ga je door. Kijk, je kunt het checken, want het is, op het laatst zie je dat aan één kant alles zwart is en aan de andere kant is alles wit. Dus daar kun je het aan zien. Mocht in één keer hier wit ertussen doorkomen, heb je hem niet netjes boven elkaar gehouden. En dan zul je opnieuw niet moeten beginnen. Je kunt helemaal naar onderen gaan. Je kunt ook halverwege zeggen, nou, ik begin misschien zelf aan de andere kant. Kan allemaal. Hij gaat hier overheen. Daar weer terug. Dus de knoop is hetzelfde. Let op, hier zit zwart nu boven. Trek hem pas aan waar er zwart boven zit. Hier doe je hetzelfde. Hier overheen. Zo weer terug. Let op, wit zit boven. En dan pas aan terug. Nog een keer. Hier overheen. Zo weer terug. En kijk, zwart zit boven. Hier overheen. Daar weer terug. En hier zit wit hierover. Dat gaat om en. Nou, we knopen even de hele band af. Ik ben natuurlijk eerder klaar als jullie met het kleine stukje. Maar dan is er niks aan de hand. We kunnen gewoon ook halverwege beginnen met een kraantje strijken. Als je dit even onder de knie hebt, dan is het even belangrijk. Helmi, we moeten heel even het geluid verplaatsen, want ik ben niet meer goed hoorbaar voor de mensen.
Even een kleine onderbreking. Kleine onderbreking, het geluid doet het niet goed, stel ik voor. Zet de camera gewoon van de persoon in. Dus het weer. Testing. Ja, kan ik. Er zit een kleine vertraging in dus. Oké, als jullie het geluid niet horen, dan chat even. Dan horen wij het ook goed werkt. We gaan hier weer overheen. Daar weer terug. Hier overheen. Daar weer terug. Kijk, zwart zit boven, wit zit onder. Dadelijk is het andersom. Daar zie je, wit zit boven, zwart zit onder. Hou dat goed in. Het aantrekken. Iemand die dit doet het niet goed. Dat is helemaal niet nodig. En dat geldt voor alle knopen die er zijn. Alle draden, en die zijn dan, hebben allemaal een eigen dikte, moeten dus ook de ruimte hebben om naast elkaar te kunnen zitten. Alle knopen die je te hard aantrekt, zullen niet regelmatig worden, want dan gaan de draden over elkaar zitten. En als je dat nou bij iedere knoop op dezelfde plaats deed, dan was er niks aan de hand, maar daar gaat het natuurlijk niet. Dus trek nooit hard. Met 2 vingers is genoeg. Aan is aan, vast is vast. We gaan zo een tijdje door, hè, want jullie doen het lekker met me mee. Nou, laat het niet te snel open. We gaan hier overheen. Je kunt ook wel weer doorgaan met die, zolang beide rijen op het laatst maar klaar zijn. Kunnen ze het nog volgen allemaal? Volgens mij wel. Nou. Als ik straks nog iets moet herhalen, als jullie nog ergens mee zitten, want goh, dat heb ik echt niet begrepen. Vraag het gerust, ik wil het gewoon graag herhalen. Want op het begin was het snel heb ik begrepen, dus ik zal proberen het allemaal langzaam te doen. Kijk, ik ben al bijna klaar. Jullie nog lang niet, maar dat heeft niks. Nog 2 moet nog lukken. Want deze zitten er al in. Dus als dit na afloop afgemaakt moet worden, dan is dat niet zo moeilijk. Kijk naar de cobra-knoop. Dat is die. Overal te vinden. Dan hebben we die. Die maken we even af. 2 kanten hetzelfde. Op het laatst moeten een aantal knoopjes gelijk zijn. Dus meestal klopt dat ook wel. Ze blijven ook altijd wel een beetje op dezelfde hoogte zitten. Is het de bedoeling om van beide kanten tot het einde te knopen? Ja, beide kanten. En of je ze nou tegelijk doet, of één voor één, of het eerst één kant helemaal de andere, maakt helemaal niks uit. Maar de bedoeling is dat ze de hele weg helemaal naar onderen geknoopt worden. Allebei de rijen. Zo. Gaan we weer door. Moet het uiteinde van de dunne draad dichtgebrand worden of is dat niet nodig? Nee, heb ik niet gedaan. Nee, hoeft niet. Ik moet ook eerlijk zeggen, meestal knoop ik zonder dat uiteindes dichtgebrand zijn. Want bij deze is het dan niet zo het geval, maar bij andere knopen sleur je af en toe zo'n draad wel 20 tot 30 keer door die halsband heen. Heb je dan dat laatste stukje, dat harde plastic zitten, dan blijft hij daar vaak op steken. En dan kan het paracord beschadigen. Dus eigenlijk brand ik ze nooit af. Dit heb ik gedaan voor het filmpje. Degenen die bij mijn workshop geweest zijn, die weten dat ik dat bijna nooit doe. Hier
doorheen. En zo gaan we nog een tijdje door. Jullie zijn nog heel fanatiek bezig om de draadjes netjes boven elkaar te houden. Check af en toe die zijkant. Kijk, deze zijkant is zwart, deze zijkant is wit. Op het moment dat er iets wisselt, heb je het niet goed gedaan. Uithalen dus tot wel alle kleuren hetzelfde zijn. Nou, 2. Dan hebben we deze halsband voor een groot gedeelte af. Op het laatst wordt het allemaal wat smaller. Geen probleem. Kijken, ja, hier zitten we ongeveer gelijk. Even tellen. We zitten niet gelijk, hier mag er nog eentje. Het fijnste is als je helemaal tot het einde knoopt, dat de gevulde draden aan de buitenkant komen. En daar bedoel ik mee dat dus deze draad er buitenuit komt. En dan kun je wel zeggen, ja, af en toe, nou, daar heb ik eigenlijk geen ruimte meer voor. Dan haal er maar één uit. Het maakt niet uit, maar probeer in ieder geval beide gevulde draden aan de buitenkant te eindigen. Dat is gelijk. Dan mag hij weer van de plank af. Deze dunne doe ik vast naar achteren. Kan maar een kleur zijn. En dan mag hij van de plank af. Dan gaan we weer terug naar de tafel. Kan ik daar zo doen dat de camera nog goed blijft? Ja, natuurlijk. Deze kant op. Ik ga weer op de tafel, als dat kan. Ik weet niet of je het nog ziet. Ik kan niet meekijken. Goed. Kan die weer? Degenen die nu nog bezig zijn, kunnen gemakkelijk stoppen. Die 2 overige delen die je nog moet doen, kan je ook later doen. Nu komt het dunne touwtje aan de beurt. Kun je voor de lege draden ook platte draden gebruiken, zodat je het niet meer leeg hoeft te maken? Dus cordless paracord? Dat kan wel, maar ja, waarom zou je dat extra gaan bestellen? Het is, vaak is het, je hebt een paar meter nodig en van een kleur die je waarschijnlijk al hebt. En ja, het kan, het bestaat, hè, dat cordless, maar niet in alle kleuren. We hebben het dunne draad nu. Ik doe het met een haaknaald, dat is het makkelijkste. Je kunt het ook met een stopnaald doen, want daar past die draad makkelijk doorheen. De kraaltjes rijgen, die komen hier in het midden. Vandaar dat dus deze aantallen gelijk moeten zijn als die aantallen. Ik kan hem nu gewoon afhechten, dat is niet zo'n probleem. En dan kan ik de kraaltjes erin rijgen. Maar dan moet je gaan tellen. Als je daar even geen zin in hebt, dan hechten we hem helemaal niet af. Dan gaan we eerst de kraaltjes erin rijgen. En op het laatst moeten we dan gelijk uitkomen. De kraaltjes gaan als volgt. Je steekt de naald van het midden van één rij naar het midden van de halsband. Zo. Je haalt de draad er doorheen. Die is er. En de andere kant van de draad draai je hem om van het midden van rij 2 naar het midden van de halsband. Die haal je er ook doorheen. Oké, die is er dan weer uitgeschoten. De bedoeling is dat we dit op de helft krijgen, dit draadje. Zo. Trek de draadjes even gelijk, dat ze allebei even lang zijn. En dan krijgt ieder steekje een kraaltje. Ik heb hier de rechterdraad, pakken we kraaltjes. We gaan van rechts naar links.
De linkerdraad gaat in tegenovergestelde richting. Van links naar rechts. Meestal gaan ze goed in. Meestal, ja. Dan krijg je dus dit. Trek het even door. En dan steek je de naald weer vanaf het midden van de rij naar het midden van de halsband. Is het ook mogelijk om dit met een parakoordnaald te doen? Ja, alleen een parakoordnaald moet je iedere keer een draadje erin doen. En ik weet niet of de naald ook precies door het gat van het kraaltje gaat, want niet ieder kraaltje heeft hetzelfde gat natuurlijk. Ik kan hem natuurlijk zo meteen pakken, maar dat is onhandig, dan moet je het hard trekken. Dus maak die lus wat groter, haak hem om die haaknaald en trek hem door. Je draait hem weer om. Pakt van het midden van deze rij naar het midden van de halsband. Haak het touwtje eraan en trek hem weer door. Eén kraaltje zit erin. Als je het kraaltje bevestigd is, trek omlaag. Niet opzij, maar omlaag. Dan komt je er mooi tussen te zitten. Nou, volgende kraaltje. Van rechts naar links. Van links naar rechts. Dus je telt dat je er bij beide hetzelfde aantal hebt, Helmi? Ik denk dat het om de knopen gaat. Ja, daar moet je exact dezelfde aantallen hebben. En dan kom je wel achter, want als je op het laatst een kraaltje nog moet doen en er blijft één lusje over, dan haal je er of één uit, of aan de andere kant doe je er eentje bij. Tweede kraaltje, eentje van rechts naar links, de andere van links naar rechts. Dan gaat hij weer omdraaien. Steek je de haaknaald in. Kijk, je kunt hem natuurlijk zo pakken. Dan moet je veel harder trekken. Dus pak die lus wat groter. Hoppa. En ik zit weer. Trek weer naar beneden. Dus niet opzij trekken, naar beneden. Dan wordt hij het mooiste. Zien ze het goed dat de dunne draad eigenlijk van beneden naar boven wordt gehaald? Even kijken, van beneden naar boven. Wat bedoel je daarmee? Die snap ik even niet. Want die gaat van links naar rechts. Kijk, je hebt de rechterdraad, die gaat rechts door het kraaltje. Ja. De linkerdraad gaat links door het kraaltje. En je trekt weer. Kijk, dan heb je bent eigenlijk bezig met een soort kruissteek. Hier stop je weer de naald in. Dus je gaat van boven wel naar beneden inderdaad. En oh ja, dat is misschien de vraag wat je bedoelde. Waarom ik vandaar, ik begin daar. Want dan kan ik altijd nog corrigeren beneden. Als ik toevallig de knopen niet helemaal gelijk heb, de steken niet helemaal gelijk heb. Kijk, en als ik hier begin, kan dat dus niet meer. Kijk. We gaan gewoon even rustig door. Ik denk niet dat dit snel gaat. Kleine Fleur is hier goed aan het knopen. Ze is het nog steeds niet verleerd. Ze is super blij om Helmi langs deze weg terug te zien. Fleur wilde ik nog even vermelden. Fleur is 11 jaar. Ze was 11 jaar, ik weet niet of ze daar nog is. Maar die is al 9 keer bij mij geweest, uit België. Mijn jongste cursist. Een van mijn beste cursisten ook. Als ze iets uitlegt, dat kan zij nog beter als ik. Dus de volgende tutorial mag van mij wat mij betreft ook met haar. En ze is fanatiek en secuur. Dus dag Fleur, fijn dat je erbij bent.
En Wendy mocht ik ook niet vergeten te doen, want die heeft mij vannacht de hele nacht nog tips gegeven per e-mail. Dus ik heb er geen één opgevolgd, Wendy, dus ik hoor vanavond graag geen kritiek. Ja, de workshops gaan gewoon door natuurlijk. Tijdens de corona kan het met 1 of 2 personen, meer mag natuurlijk niet, doen we ook niet. Want in deze ruimte kunnen we 1,5 meter afstand houden. Dat is geen probleem. Iemand kan niet zien waar de haaknaald doorsteekt of welke lus of draad. Dus misschien dat je dat nog eens close-up bij de camera aanlegt. Je steekt hem door die lus. Deze lus is de gevulde lus. Kun je het zien? Het draadje erdoor. En naar beneden trekken. Daar zijn ze weer. Je draalt je erdoor. De ene van rechts naar links. De andere van links naar rechts. En zie je weer. Dus door deze lus. En als je hem omdraait, de andere kant, door deze. Dus de middelste stippeltjesstraat, die krijgt de kraals. Beneden trekken weer. Kijk hoe leuk dat effect dan wordt. Als je naar beneden trekt, dan komen deze lussen wat groter. Dat is mooi. Dan zijn we bijna klaar met de kraaltjes. Jullie nog niet. Maar dit lijkt me vrij duidelijk. De opzet was eigenlijk het moeilijkste van deze knoop. Ik hoop dat jullie die een beetje hebben kunnen volgen, want het was even op het begin. En dan zijn we allemaal nog wat nerveuzer en wat hectischer. Maar als jullie willen, doe ik die dadelijk met alle plezier nog goed. Dat was inderdaad de vraag, of die zo meteen nog een keertje komt. Gaan we dadelijk nog een keer de opzet opnieuw doen. Kijk eens hoe leuk dat die wordt. En in alle kleuren is die leuk. Je kunt hem in zoveel kleuren maken en iedere keer komt die anders uit. Als je hem inderdaad met een dubbele opzet doet, wordt hij iets breder. En wat ook wel leuk is, voor hele grote rassen. Je kunt hem dan ook driedubbel maken. Dus dat betekent dat je 3 rijen knoopt en 2 rijen kralen krijgt. Als je een dubbele opzet hebt, dan kun je dat ook makkelijk doen, want je hebt 4 draden. Dus dan doe je 1 rij over de rechterdraad, 1 rij over de middelste 2 draden en 1 rij over de linkerdraad. Maar met de enkele opzet is weer als voordeel, omdat de knoop zo lekker soepel is die ook prima geschikt voor kleinere rassen. En de laatste kraal zit er bijna in. Dat is het moment dat je echt resultaat ziet. Dat je voor het eerst blij gaat worden met wat je gedaan hebt. Daar komt hij aan. Zo.
Het grootste gedeelte is klaar. Kun je de halsband ook zonder kralen maken? Ja, precies. Ik kan me voorstellen dat er wel mensen zijn die gewoon niet blij zijn met kralen. Dan doe je eigenlijk hetzelfde als wat we de hele tijd al doen. Nou hebben we gedaan de kraal van rechts naar links, links naar rechts. Dan doe je alleen maar even kruisen. Dat is het enige. Dus dan krijg je kruisjes. Dan is die ook mooi hoor, wordt die heel stoer. We gaan afhechten. En ik heb begrepen dat dat juist de mensen het meeste problemen geeft. En eigenlijk hoeft dat niet, want het is niet zo moeilijk. Er zijn een paar dingen waar je absoluut op moet letten. En dat is het volgende. Jullie hebben gezien dat ik hier 2 knoopjes gemaakt heb. Ik ben doorgegaan naar die kant. Jullie en wij en ik zijn weer teruggegaan naar deze kant. Qua sterkte is er dus niks sterkers. Die band zit uit 1 stuk. Dus los kan die niet meer. Al knip ik dit gewoon af zonder iets te doen, die hond ontsnapt niet. Het enige wat kan gebeuren is dat dit begint te rafelen en te pluizen en dat het mooie eraf is. Maar dat de hond ontsnapt omdat iets niet goed afgehecht is, dat is niet mogelijk. Dat gaat niet. En wat ook kan gebeuren, en dat gebeurt bij alle knopen, en het gebeurt regelmatig, want dat zie ik op de buikrood hondenriemen heel vaak gebeuren, dat dit begint te schuiven. Dat gebeurt bij heel veel andere knopen nog veel eerder als bij deze. En komt er hier zo'n gat. En dat gat wordt alsmaar groter, net zolang tot die hond dat gebruikt. Dus iedere keer wordt het paracord soepeler, waardoor alles gaat schuiven. Nou, hoe komt dat? Omdat mensen vergeten zijn die belangrijke draad, dat is deze, waar alles omheen draait, nog even door de lusjes te halen van de knoopjes. Dan kan er niks meer schuiven. Nou, ik doe dat altijd op dezelfde manier. Welke knoop je ook hebt, dat maakt niet uit. Ik doe dat aan de achterkant. Je draait de halsband om. We krijgen yes afhechten. Lekker langzaam en heel niet. Gaan we doen. Dus, die gevulde draden, die gaan we door die knoopjes halen. Ik zie dat gebeuren, mensen die doen dan hier, hoppa, ergens tussen, klaar. Dan wordt die niet zo mooi. En je wilt toch net zo mooi eindigen als dat je begonnen bent. Dus je draait hem om. Deze draad moet nog door de lusjes van de knoopjes. Ik kies altijd voor de buitenste lusjes. En ik ga je daar ook vertellen waarom. Ik ga het je laten zien. Dit is de draad. Die moet dus hier doorheen. Nou, ik steek hem hier doorheen. Ik haal die draad terug. Die zit achter en hij zit door de knoopjes. Maar wat gebeurt er dan voor? Kijk, het patroon loopt mooi door. En dat is bij alle knopen hetzelfde. Dat is altijd mooi. De buitenrand loopt door. Hij eindigt niet meteen zo eng smal, want dat is zonde. Hij begint mooi breed en dan eindigt hij met 2 ile knoopjes. Dat is gewoon niet mooi. Dus aan de andere kant doen we hetzelfde. Het gaat om het buitenste lusje. Haal daar die draad doorheen. Dus het buitenste lusje. Halen we hem doorheen. En weer doe ik niet dit, hè. Want je trekt je heel je haakmat kapot, hè. Pak een ruime lus. Haak hem erin. En trek hem door. De tweede is altijd moeilijker als de eerste. Zo, hij is er. En weer zie je dat die voorkant veel mooier doorloopt. Hij eindigt nu straks net zo breed als dat hij begonnen is. Door die 2 simpele draadjes die we door die lusjes hebben gemaakt. Ze moeten sowieso door de lusjes. Dus doe het dan ook op een mooie manier. We krijgen van Ramon onwijs trots op mijn moeder. Moppie, fijn dat je meegaat. Kijk, dan hebben we dit allemaal achter. Die draden moeten nog wel even weg, hè, want die honden vinden dat absoluut niet fijn als dat allemaal blijft hangen.
Kun je hem ook in type 2 of 1 knopen in verband met de kralendraad en het schild in lengte? Het 3D-effect is weg in type 2. Je krijgt wel mooi die draadjes wel een beetje naast elkaar, maar dat platte, dat is niet te krijgen met dat krijg je niet met type 2. Type 1 is best leuk hoor, eerlijk gezegd, dan krijg je leuk die dubbele draadjes. Alleen probeer er dan maar eens kraaltjes tussen te krijgen. Dan heb je een goede naald nodig, veel geduld en kleine kraaltjes met een redelijk groot gat. Dus dat is niet makkelijk. We hebben net dit gedaan. Als het goed is, hebben jullie gesnapt waarom ik dat gedaan heb. Ze moeten door de lusjes, zodat ze niet gaan schuiven. Ik doe het op deze manier, zodat die voor nog een beetje leuk eruit blijft zien. Dan, we hebben een brede sluiting. We hebben hier de kleur wit in het midden gedaan. Nou, het is wel mooi als dat hier natuurlijk ook in het midden komt. En, eerlijk is eerlijk, die sluiting is niet goed opgevuld. Dat kan zo gaan zitten. Dat vinden we niet mooi. Dus we kunnen het beste het wit hier nog even terug laten komen. Ook dat doen we aan de achterkant. Alle draden even opzij. We pakken de witte. Nou zien wij, want we hebben hier de knoopjes zitten, dat aan deze kant zit een mooi lusje. Nou, daar kunnen we mooi gebruiken om dat ijzertje mee te gaan bekleden. Haal dus de witte draden even door dit ijzertje. Of door dit lusje. Dat is 1. En dat is 2. Dat kun je ook doen bij alle andere knopen. En dan is het eigenlijk nog mooier, want dan zijn deze draden gevuld. Dus dan komen er volle knoopjes te zitten. Dit is puur voor dat stukje ijzer te bekleden. Dus die haal je weer naar voren over dat middenstukje heen. En nou zie je wat er zal gaan gebeuren. Nou zit hij vol. Nou gaat hij ook niet meer bewegen. Deze draden haal je dan weer van voren naar achteren. Dus, kijk, we hebben hem zo door dit lusje gedaan. We hebben hem over dat ijzertje gedaan. En dan halen we hem aan de zijkant van die witte draad weer terug. Dus de rechts, de links. Komt hij aan. Kijk. Hier ook weer aan de zijkant, aan de buitenkant van dat verhaal weer naar achter. Als we dan hard trekken, schiet dat die kleur wit er mooi tussen. Kijk hoe leuk. Nou, we hebben deze nog met die kraaltjes. Die willen we ook graag achter hebben. Nou, stop hem maar ergens naar achteren. Het maakt niet uit waar. Als je nu op het einde merkt dat je halsband te kort is, kun je die dan op een manier nog langer maken? Langer niet meer, korter wel. Okay. Ja, langer is gewoon een kwestie van uithalen, opnieuw opzetten. Korter kan wel. Dan zou je dus deze knoopjes op kunnen schuiven. En het laatste stuk even over dubbele draden knopen. Dan kun je hem korter maken. Maar langer helaas niet. Dan moeten we alles even uithalen en opnieuw opzetten. We krijgen veel complimenten binnen, zo ook. Je doet het super, Helmi, top uitgelegd. Nou, dat vind ik lief, want net was ik te vlug. Altijd even zoeken naar het juiste Ja, ik moet altijd, het is de eerste keer, hè? Ja. Maar het is anders als iemand tegenover me zit, want die zie ik dan ja en nee knikken. Ja. Dus dan weet ik wanneer ze snappen. Kijk, alle draden zitten achter. Nou is het heel simpel te zeggen van, nou oké, doe ze maar daar en daar en daar doorheen. Maar dat werkt niet, want iedere knoop is ook aan de achterkant anders. Dus ik kan niet tegen jullie zeggen, hij moet daar of daar door. Deze knoop heeft zelfs als nadeel dat er relatief veel draden zijn, maar heel weinig plaats om de draden er doorheen te halen. Normaal heb je een lekkere brede band zonder al die kralen er in het midden. Dan kun je plekjes kiezen waar die draden doorheen moeten. Ja, hier hebben we weinig te kiezen.
Ze kunnen bijna nergens doorheen. Alleen maar door dit gedeelte of dat gedeelte. Dan zoek je dus een plekje. En dat plekje wil ik altijd graag zo dicht mogelijk bij de sluiting. Nou, dat is dus deze knoop. Daar gaat hij doorheen. En dan niet bang worden van, oh jee, dat moet helemaal tot hier, want dan moeten we wel 10 keer doorhalen. Absoluut niet. Ik heb duizenden banden gemaakt. Ik doe altijd maar 1, hooguit 2 keer ergens doorheen steken. Want het is onnodig om hem dik te maken tot hier. Het is helemaal onnodig. De hond kan sowieso al niet meer ontsnappen, dat hadden we al afgesproken. Het enige wat zou kunnen gebeuren is dat straks dat plakkertje een keer loslaat. Dan hoef je niet te bang te zijn dat deze draad weer naar voren kruipt. Want dat is nou net wat ik bedoelde met terwijl ik aan het knopen ben, wil ik die harde prop hier niet. Want dadelijk brand ik hem af, dan heeft hij dus dat harde plastic. Mocht hij loslaten, kan hij al niet meer door deze knoop. Dus laat staan dat hij dan ook nog eens door dat luchtje naar voren kruipt. Helemaal niet. Als hij dan loslaat, pak die aansteker er gewoon weer bij. Hou het vlammetje er even bij en klaar is Kees. Nou, deze 2 moeten ook ergens doorheen. Normaal gesproken heb ik ze graag in een ander gat. Lukt bij deze knoop niet, want we hebben een smal stukje waar al die draden doorheen moeten. Doen we dat toch even. 1 keer is genoeg. Die ook. Meer dan genoeg. Maar ze moeten wel altijd ergens doorheen. Dus niet stoppen van nou is het nou is het wel goed als je al hier bijvoorbeeld, nu is het wel goed, dat niet. Ze moeten altijd ergens doorheen. Nou, deze 3 zitten hier doorheen. Die dunnetjes moeten maar even wachten. En die andere 3 gaan we ook hier doorheen halen. Het moet deze knoop wel zijn, want je hebt eenmaal niet meer ruimte. Maak je bijvoorbeeld, wat we misschien volgende keer wel gaan doen, de Indiaan of wat dan ook. Dan heb je hier allemaal lusjes zitten en al die draden kunnen mooi naast elkaar door die lusjes. Helaas, bij deze is dat niet zo. Dus je pakt de ruimte die je hebt. En 1 keer is gewoon genoeg. Helmi, we hebben iemand die een stukje achterloopt en die vraagt zich af waarom de cobra knopen draaien. Dat komt omdat wij, dat is een goeie. Je hebt net gezien, misschien, wij zijn met die dunne begonnen. Die ging over de draad heen. Die dikke ging er onderdoor. Weer de 2 dunne, daar begin je mee. Wat jij gedaan hebt, waarom die draait, is dat je constant met de rechterdraad begint. Of constant met de linkerdraad. Je moet eerst rechts, dan links. Rechts, links. En dat is heel makkelijk als het 2 kleuren zijn, want dan weet je, oké, rood moet ik iedere keer mee beginnen. Heb je een cobra die dezelfde kleur heeft, dan moet je even kijken met welke moet ik beginnen. En je moet beginnen aan de kant waar dit luchtje zit. Als dit luchtje zit, is die aan de beurt om overheen te gaan. En de volgende keer zit het luchtje daar weer. Dus daar moet je beginnen. Dus hetgeen wat je fout doet, waarom die draait, is dat je aan dezelfde kant begint. En je moet om en om. Even kijken, nou, deze draden zitten er allemaal al doorheen en we waren al een eind. Die ook nog er doorheen. Kan door het afbranden een hard stuk komen en zo de hond beschadigen? En niet als je hem afbrandt en plat drukt met een lepeltje. Dat is belangrijk. Goed plat wegdrukken. Want er kunnen inderdaad, als iemand te veel brandt en het niet met een lepeltje, dan kunnen er een hard puntje aan blijven zitten. En dan krijg je van die mails, zoals ik wel eens krijg, van ik denk dat mijn hond de kleur niet mooi vindt, want hij wil de band niet aan. Nou, geloof me, dan moet je hem even omdraaien en even de aansteker pakken. Dan is het zo over. Welke haaknaald is aan te raden? Die ik nu gebruik is 3,5. Eigenlijk doe ik er alles mee. Hij is er bijna versleten. Ik heb ook nog oude loennaalden liggen. Dat moet ik eerlijk zeggen dat nog de fijnste zijn. Die hebben een hard haakje. En dan trek je heel makkelijk alles doorheen. Je trekt wel eens een stukje touw kapot, maar ja, dat vind ik niet erg, want dit gaan we toch weggooien. Nou, altijd even checken.
Is die netjes voor? Ja. Heb ik één kant zwart? Ja. Heb ik die andere kant wit? Ja. En die kant is ook zwart. Hij gaat mooi breed. De sluiting is opgevuld. Allemaal punten die moeten. Achterkant is alles ergens al een keer doorheen gehaald. Ja. Dus. Dan gaan we doen hetgeen wat het meeste verhuiveren. En dat is helemaal niet erg. Het is ook eigenlijk vooral de eerste keer. Maar je moet het wel doen. Dit moet afgeknipt worden. Les 1. Heel moeilijk. Kort afknippen. Hoe korter je afknipt, hoe mooier dat die brandt. En minder snel dat die loslaat. Ik pak de halsband al zo dat hij al een beetje buigt. Zo is hij al een beetje gebogen. Als ik hem plat neerleg. Ik knip dit af. Ik brand dit af. En ik doe dit in. Doink, is alles los. Vergeet het maar, gaat niet werken. Dus doe hem al een stukje buigen. Pak de eerste draad. Liefst 1 tegelijk. Zitten de draden heel dicht bij elkaar. Mogen er 2 tegelijk. Maar liefst 1 tegelijk. Daar komt hij aan. Ik heb gezegd kort afknippen. En kort is kort. Dit is kort. Pluis hem een beetje. Dat is. Nou denk je al, oh jee, die gaat los. Die ga je verliezen. Die ga je nu nog helemaal niet verliezen, zolang je een beetje stilhoudt. Op het moment dat het vuur erbij geweest is, kan hij er absoluut niet meer door. Het fijne is een brandertje. Want heb ik nu een aansteker en ik wil graag zien wat ik doe, ik wil hem graag zo vasthouden en ik doe hem scheef, dan verbrand ik mijn duim. Dat is lastig. Zo'n brandertje kun je heel fijn scheef houden. Dan kan ik zien wat ik doe. Doordat ik hem scheef hou en ik brand hem best wel wat langer, hij smelt dus echt, dan pak ik het lepeltje en druk hem plat. Nou moet jij hem eens los zien te krijgen. Dat lukt niet meer. Dan zou je het weer houden. En als die loslaat, dan gaat dat harde stuk nog niet meer door deze knop. En vooral niet als die hond hem al een week aangehad hebt, want dan wordt dat spul harder en dan is hij niet meer uit te halen. Nou, deze 2 zitten tegen elkaar aan en die zijn ongevuld, dus heerlijk, dat brandt wat harder. Nu spreekt het allemaal in mij. Hou gerust het vlammetje er wat langer aan. Ik zie mensen ooit dit doen en dan hop, is klaar. Bang dat die hele band in de hens gaat. Dat gaan we gewoon niet doen. We gaan hem scheef houden. Kijk, we gaan niet zo branden. Niet dat er dan echt iets gebeurt, want dan krijg je lelijke brandplekken. Je kunt het beter zo doen. Opzij. En houd hem er best even bij. Zorg dat je een bolletje zwart hars krijgt. Pak dat lepeltje weer en wrijf hem uit. Kijk, mooi plat. Hond voelt er niks van. Iedereen blij. Hier, andere kant doen we even hetzelfde. Eerst die dikke draad. Kort afknippen. Ik pluis hem altijd een beetje, want dan brandt hij lekkerder. Vuur erbij. Hou dat vuur er maar gerust even bij. Niet bang zijn dat er iets gebeurt. Pak het lepeltje en wrijf maar. Nou, deze 2. Super kort. Komt ie maar. En klaar is niks. Nou, ik heb nog die 2 dunnetjes. Die mogen ook korter. Het is wel zo, hoe dunner het draad is, hoe harder brand. Dus werk je ooit met microkoord of wat dan ook, laat die ietsjes langer. Want dat is weg voordat je er erg in hebt. Welk schaartje gebruik je al niet? Nou, dat is inderdaad een halsknipper. En dat is eigenlijk een bloemenschaar. Ik zal je eerlijk zeggen, ik heb zo'n ding ooit op de markt gekocht bij een mevrouw die er alles mee kon, alles. En ik koop er dan meteen 3, omdat ik denk, dat is een lot uit de loterij. Nou, ze hebben hier een half jaar geleden, zonder dat ik er ook maar iets mee kon. Iedereen op de workshop die het ding vasthoudt, die is bezig en het lukt niet. Dus even feeling erin hebben. Ik moet eerlijk zeggen, nou, wil ik niet meer zonder.
Want nou weet ik hoe ik hem vast moet houden. Als je dat eenmaal weet, is het een prima ding. Maar met een gewone schaar kan het ook. Kijk eens wat we gemaakt hebben. En wat jullie gaan maken, want die van jullie is nog niet af. Daar ben ik van overtuigd. Maar nu zijn er naar vragen gekomen en dat was met name, denk ik, de opzet. Ik hoop dat jullie de afwerking een beetje begrepen hebben. Nu kun je daar nog vragen over stellen. Nu kan ik het allemaal nog goed uitleggen. De opzet zouden jullie nog willen. Ja, in het tempo van net. En dan willen we de dubbele of de enkele, maar ik wil ze ook allebei nog even doen als dat voor jullie makkelijk is. Doe het allebei. En dan zal ik het tussen 2 ringen doen. Dan kun je het beter zien, want normaal anders ben ik onder die gesp aan het werken. En ik kan me zomaar voorstellen dat dat voor jullie slecht te zien is. Ik zal ook proberen die handen weg te houden. Dat is nou net waar ik me altijd aan irriteer op YouTube, dat de kerels allemaal met die handen ervoor zitten. En dan doe ik het zelf. Het is ook even wennen hoe je moet zitten, toch? Ik wist niet eens welke kamer was, ik keek al naar die. Nou, daar gaat hij. We hebben 2 sluitingen. Het maakt niet uit welke sluitingen je hebt. Over sluitingen gesproken trouwens. De Alimax, als je een kliksluiting gebruikt, gebruik alstublieft de Alimax. Dat is een goede sluiting. Goed gekeurd voor honden. En ook te koop natuurlijk bij 1, 2, 3 paracord. En anders adapters. Adapters vind ik altijd het fijnste, vooral als je voor een ander iets maakt. Want jij weet natuurlijk nooit hoe mensen meten. Heb je een galgo-achtige hond, dan is er wel centimeters verschil of ze die hond boven in de hals of onder in de hals meten. Nou, dat weet jij nooit. Dus het makkelijkste is dan om toch een verstelbare sluiting te gebruiken. Kun je dat niet en je hebt een kliksluiting, dan is het echt serieus belangrijk dat je 2 centimeter meer opzet als dat de halsmaat is. We zouden hem nog een keertje opzetten. Adapters verkoopt die helm trouwens ook in leer en in biotaan. Alle kleurtjes. Blijft de halsband even sterk als de binnendraden uit 2 draden zijn? Ja. Ook een hele goede vraag. De sterkte zit alleen maar in de opzet. Je kunt zo'n dikke knoop hebben, zo breed. Als je de enkel opzet zet, dan blijft hij even sterk als deze. Het zit hem in de opzet. Want we hebben hier 2 knoopjes gemaakt. We zijn daar 2 knoopjes gemaakt en we zijn teruggegaan. En hoe we teruggaan met het weven om die 2 draden, maakt niks uit aan de sterkte. Het gaat puur om de opzet. Als de opzet goed is, is de halsband goed. Gaan we nog een keer opzetten, dames en heren. Jullie kijken nog even mee. Zal ik het op een Alimax sluiting doen een keer? Dat is voor jullie misschien ook fijn voor de volgende keer. Pak heel even een Alimax erbij. Ogenblik, ik ben zo terug. Deze hadden we niet geoefend. Nu wel. Oh, en de ring zal ik erbij doen. Dat is een Alimax sluiting. Ik pak de maat 25. Deze keer, je hebt hem ook in 20 en je hebt hem in 16. Deze sluiting heeft een keuringsnummer en deze sluiting is de beste voor hondenhalsbanden. Je hebt een mannetjesgedeelte en een vrouwtjesgedeelte. En je hebt een D-ring. De D-ring komt altijd aan het vrouwtjesgedeelte. Die kan de meeste kracht hebben. Dus meestal achteruit. We krijgen ook nog de vraag of je kunt laten zien hoe je de gesp moet houden. Nou, dat kan ook. Dat doe ik dan zo nog even. We zullen eerst dan de opzet even doen. Ja. Met deze. Je doet meteen de ring aan het vrouwtjesgedeelte. Je gaat achterdoor.
En je hebt weer dat knoopje wat op zijn kop zit. Het enige verschil is, nu zit de ring eraan vast. Je wijst weer naar rechts. Gaat achterdoor. Hier komt het lusje weer aan, hè. Wat is het verschil of je het aan de voorkant of de achterkant doorhaalt? Ik heb het altijd aan de achterkant gedaan. Als je het aan de voorkant doet, dan werkt het eigenlijk exact tegenovergesteld als wat ik doe. En er zijn mensen inderdaad, die zie ik dan ook wel, daar heb ik al een filmpje van gezien, die doen het precies andersom. Er zit geen verschil in. Het effect is exact hetzelfde. Het is maar net wat je fijn vindt. Ja, ik ben dit gewoon gewend al bijna 9 jaar zelfs. En zo heb ik het altijd gedaan. En ik zag van het laatste filmpje van iemand die precies andersom deed. En er was geen enkel probleem, want het effect was hetzelfde. Die zette hem zo, die ging voordoor in plaats van achterdoor. Ik ga achterdoor, maar omdat ik dat gewoon zo geleerd heb. Maar het maakt niks uit. Als je maar 2 knoopjes krijgt, en kijk, hier zit de ring al aan vast. Later komt hier nog een derde knoopje, hè? Dus dan zit hij helemaal vast. Nou, dan pak je het andere gedeelte, dat is in dit geval zo'n sluiting. Die gaat voorlangs. En dan heb je hetzelfde als wat we net deden. Kijk, de sluiting hangt voor, de losse draden hangen achter. Dan gaat hij weer. Pak vanuit het midden die draad. Wijs naar rechts. Ga achterdoor. Dat is allemaal smaller natuurlijk. En hier heb ik het lusje weer. Voordoor door het lusje. Hoppa. Hier hetzelfde. Pak hem vanuit het midden. Pak hem naar voren. Ga achterdoor. En voordoor door het lusje. Zo is hij opgezet. Met een bukkel. Corine vraagt of je kunt uitleggen hoe je de lengte berekent met een Alimax. Hoeveel extra centimeter? Ja, dat is ook belangrijk, inderdaad. Hoe meten we een Alimax? Ik meet van hier, het begin van de sluiting, tot hier. Dus de hele lengte, inclusief de sluiting, behalve de pinnetjes die in dat gat verdwijnen. Want die tellen niet meer mee met de maat. En dan hou ik precies hetzelfde aan. 2 centimeter meer opzetten. Moet ik een halsband maken van 50 centimeter, is bij mij van hier tot daar 52 centimeter. Bij hele grote banden mag er gerust een centimetertje meer maken. Dat is geen enkel probleem, niemand die dat merkt. Bij hele kleine bandjes zou ik dat niet doen, want met de chihuahuas of andere hondjes is vaak een centimeter al fataal. Dus hou gewoon dan 2 centimetertjes aan. Hoe dan ook. Dat was dat. En dan wilde iemand nog weten hoe die bij de gesp moest of zo. Hè? Ja. Nou, dan moet ik weer een nieuwe gesp pakken. Denk ik, een eentje liggen. Nou, een leertje heb ik dan niet. Stel je voor, dit is dus het leertje. Dan doen we hem hetzelfde als net. Je maakt eerst die 2 knoopjes. Wijs naar rechts. Ga achterdoor, voordoor weer terug. Wijs naar links. Ga achterdoor, voordoor weer terug. Dit was de makkelijke kant. Nou krijgen we de moeilijke kant. Nou, het pinnetje moet boven. Dit balkje, daar moet hij overheen. En of dit nou zo'n Alimax was, hop, hier erin, daar eruit. Hier moet je alleen even een bochtje maken. Hier zit maar 1 gat. Hier zitten 2 gaten. Dus dat is een beetje lastiger. Hij moet dus hier onderdoor. En hij gaat hier weer terug. Dus hij gaat onder
over dat balkje. Zo. En zo. Dan heb je hetzelfde als wat met al die andere sluitingen is. Daar hangt hij weer. Sluiting voor, over dat balkje. Dan weer hetzelfde. Pak hem vanuit het midden. Kijk, wijs naar rechts. En ga hier achterdoor en voordoor weer terug. Hier het enige verschil met andere sluitingen is dat we even dat bochtje moeten doen. Dat we achter die moeten blijven. Dus pak hem door het midden. Wijs naar links. Schuif door. Maak dat bochtje even. En haal hem door. Als de halsband klaar is en gedragen wordt, kan het touw dan nog uitrekken waardoor de halsband groot wordt? Ik heb het nog niet meegemaakt. Nee. Behalve als mensen vergeten die buitendraden nog even door het luchtje te halen, dan gaat die schuiven. Dan wordt het 3 keer niks. Geloof me, krijg je hem terug, vinden mensen het niet leuk, ook al krijgen ze een cadeau. Nee. En hoe moet je hem meten met de gespsluiting, aangezien je veel gaten hebt in de gesp? Nou, ik meet, dat zoals ik net al zei, ik meet van hier naar het eerste gaatje. En dan plus 2 centimeter. Ook als ik een adapter heb. Die 2 centimeter hou ik altijd aan van hier naar het eerste gaatje. Geloof het of niet, al mijn halsbanden passen altijd. Of in het eerste of in het tweede gaatje. Het laatste gaatje vind ik nooit zo mooi. Als je de band aflevert wil ik graag dat die ruim past. Dus van hier tot het eerste gaatje is dan 52 centimeter. Nog meer vragen? Nee, dat is wel niet. Ik denk dat het dan tijd wordt voor de winactie, Nanny. Oké. Misschien nog even 1 keer vragen of iemand vragen heeft, zodat we dat doen. Er is natuurlijk wat vertraging in de stream. Ja. Ik heb het gevraagd of er nog vragen zijn. We krijgen eigenlijk alleen maar hele positieve berichten. Iedereen is erg content, vooral het laatste deel waarin je in de opzet nog een iets uitgelegd hebt, is echt super. En het beeld is ook beter, dus dat is voor de volgende keer Oké, nou jongens, we weten nu een leermoment. inderdaad hoe we dat technisch een beetje moeten doen. Ik zit hier tussen de camera's en zo, ik wist niet eens welke. Dit was voor ons de eerste keer, voor jullie waarschijnlijk ook. En we hebben er weer wel wat van geleerd. Ik zal de volgende keer wat langzamer doen. En ik zal wat makkelijker de vragen, maar ik krijg de vragen eigenlijk goed binnen. Ik weet niet of er nog hele dringende dingen zijn. We krijgen hier nog de vraag, kan je een dubbele opzet ook kleiner maken op het einde? Ja. Ik zou alleen willen vragen hoe Helmi bepaalt welke halsmaten passend zijn voor, daar gaat hij, voor een gemaakte band. Ze berekent op het eerste gaatje, maar welke maten passen? Of het eerste of het tweede gaatje. Als dit een band is van 50 centimeter en ik meet van hier tot hier en ik zet hem op 52 centimeter op en de hond heeft gewoon 50 halsmaat, past die toch op het eerste of het tweede gaatje. Weet je, het is, paracord is dik. Nou is deze niet zo heel dik, maar toch dikker als een doorsnee nylon riempje. Dus een binnenmaat van een paracord halsband is altijd anders als een binnenmaat van een leren riempje of een nylon riempje. Dus dat is wel belangrijk om te weten. Dan past die. Even kijken. Die 1 à 2 extra centimeter is voor alle soorten knopen? Ja. Bij deze dunne is 1 à 1 genoeg. Bij de hele dikke en de grote band mag je gerust 2-3 centimeter mee. Dan krijgen we... Dan krijgen we nog van Wouter. Goed gedaan, Helmi. Bedankt. Dankjewel, Wouter. Lord zegt, doet Helmi eens een Belgische tour? Ik wil best wel Belgisch leren spreken, maar... Hoe zit het met de vacht? Zoals mijn kern, die net geplukt is. Wordt het dan snel smaller? Dan wordt het snel smaller, zonder vacht.
Ja, dat klopt. Daarom zeg ik, bij een hond die geschoren, geplukt of die wat kan, qua maat kan schelen voor de kapper en na de kapper, pak een verstelbare sluiting. Ik zou alleen willen... Oh nee, die hebben we net gehad, sorry. Voor de rest komen er heel veel complimenten binnen. Geef Helmi een dikke high five van mij, Wendy. Dankjewel, Wendy. Misschien kan deze meneer mevrouw zoals wie dat is, maar dan reageert heel veel aan. Ja, dat is Wendy, die staat dat is hierboven. Oh, oké, super. Super gedaan, hopelijk volgen er meer knopen in de toekomst. Helmi, je bent een master in knopen. Ik ben kijk trots op je vriendin. Dat is weer Wendy. Dat is weer Wendy. Okay. Super heldere uitleg, Helmi. Top gedaan en ook top door het team. Allemaal bedankt. Complimenten voor Helmi en ook voor iedereen van 1, 2, 3 Paracord die dit mogelijk heeft gemaakt. Waar meet je de hals bij de hond? Bij de kop of nek? Bij de nek. Ik denk dat deze vraag ook wel betrekking heeft op een halfcheck. Een halfcheck, dat zijn die dingen die over de kop gaat en die je dan aantrekt. En dan heb je inderdaad de kopmaat nodig. Dan heb je 2 maten nodig. Je hebt de maat van het hoofd nodig en de maat van de hals. Dat systeem mag ook best een maatje kleiner zijn, want dat moet aanzitten. Dus daar hou ik altijd de gewone halsmaat bij aan. Dus dan doe ik er geen centimeters meer bij. Een band van 50 centimeter zet ik op 50 centimeter op. Maar de halsmaat is belangrijk. En als ik, wat ik het allerfijnste vind, wat ik niet fijn vind, is mensen zeggen van, nou, volgens mij heeft hij ongeveer 45 centimeter. Daar worden wij absoluut niet blij van. Wij willen weten, hoe is de halsmaat van die hond? Nou, het allerfijnste is als mensen een meetlint hebben en ze doen hun oude band even langs dat meetlint. Dan zie ik inderdaad dat hier 0 is en dat dit 50 is. Of het uitgelubberde gaatje dan van die oude halsband, dat zie ik dan. Dan weet ik precies de halsmaat, want die band die past dan. Is het een nylon riempje, dan is het gewoon plus 2, 3 centimeter. Is het toevallig al een Paracord halsband, want dan krijg je ook wel eens een Paracord halsband opgestuurd. Helmi, ik moet weer een nieuwe hebben. Hier is een meetlint, dit is de maat. Nou, dan is het al een Paracord halsband en dan weet ik, dan hoef ik niks meer bij te tellen. Want dan is die al heel dik en een kleine halsmaat. Dus de halsmaat is het belangrijkste. De dubbele opzet, waar laat je dan de extra draden? Ja, dat is een hele goeie. Zullen we die nog een keer doen dan? Iemand nog tijd? Is het hoe laat? Is dat tijd? Ja, we hebben nog 10 minuten. Nou, in 10 minuten lukt me dat nog. Streng zijn. Ja. En dan moet ik ook zeggen, nou zijn jullie morgen natuurlijk allemaal aan de gang, maar ik moet natuurlijk morgen gewoon weer werken. Ja. Dus privéberichtjes, probeer het niet te doen. Vraag het op de pagina's Paracord Hondenriemen en Paracord Nederland. Want er zitten heel veel profs te kijken vandaag die dat graag fijn uit kunnen. Paracord University. Oh ja, en Paracord University. Dat is nieuw, daar ben ik ook vanavond pas lid van geworden. En daar kunnen jullie ook lid worden en daar kun je ook heel veel vragen stellen. Allemaal beantwoorden. Dus. Ja, nu is misschien ook wel tijd om misschien tussendoor al de winactie ja, nou, we hebben net pas een idee gekregen. Ik kan me voorstellen dat er straks heel veel Helmi's First halsbanden geknoopt worden. En misschien ook wel met andere kleuren, andere kraaltjes, met of zonder kraaltjes. Misschien dat iemand een eigen twist eraan kan geven, is ook hartstikke leuk. We willen een winactie. Jullie krijgen daar nog een mail over van 1, 2, 3 Paracord. De mooiste 10 die worden uitgezocht. Daar mag iedereen op stemmen. En degene met de meeste stemmen, die kan mooie prijzen winnen. Waaronder een gratis workshop privé bij mij. Ja. En andere prijzen van 1, 2, 3 Paracord. Dus daar hopen we nog leuke reacties op te krijgen. Maandag krijgen ze er ook nog een mail over. Ja, daar komt een mail nog van 1, 2, 3 Paracord. Want Helmi is niet van het mailen. Ik ben van het knopen. De vraag was, wat hadden we nog tijd voor? Of waar de andere draden moesten blijven? Ja, Nou, voor een dubbele opzet. we zetten de dubbele opzet nog een keertje op. Hebben jullie die ook weer gezien? Bij de dubbele opzet gaan we dus voordoor.
Want ik wil in dit geval een heel knoopje. En aan de andere kant, bij de enkele opzet, is dat een half knoopje. Dus dit is een heel knoopje. Enkele opzet krijg je dit. Dan gaan we naar de andere kant. Ook weer voordoor. Daar doen we hetzelfde als we bij alle opzets doen. Pak hem door het midden, wijs naar rechts, ga achterdoor, voordoor door het lusje. Ik kreeg ook de vraag, waarom zou je kiezen voor een dubbele opzet? Er zijn een paar knopen, 2 dat ik weet, de manta ray en de trilobites, waar het moet. Kun je niet anders, dan wordt gevlochten. Een dubbele opzet wordt breder. Bij heel veel knopen wordt die ook breder. En bij de grote jongens is dat altijd weer net even wat mooier. Maar heel eerlijk gezegd, alle knopen op Swiss, die allemaal met een dubbele opzet gemaakt worden, maak ik net zo makkelijk met een enkele. En heel vaak is dat ook mooier en soepeler als de dubbele. Dus de dubbele wordt eigenlijk alleen maar gedaan, eigenlijk door die Zwitserse. Die doen het bijna allemaal, zie ik altijd. Maar het is nergens voor nodig. Probeer ze maar eens een stukje allebei. Dan zie je het verschil, want het scheelt echt wel wat in breedte. Wanneer ik het doe is, als mensen dan zeggen, ik wil echt een band van 5 centimeter breed. Nou, dan zoeken ze een knoop uit en die is toevallig net per ongeluk 4,5 of 4,2 breed. Nou, om geen gezeur te krijgen achteraf, pak ik die dubbele opzet. Oké, dan is die net even die halve centimeter meer. Daar gaat hem. Nou, we hebben dus die draad, moet nog een keer naar boven. Hè. De rechterdraad, die kan hier weer door. Oh, hierdoor, sorry. Achterdoor en voordoor weer door het lusje. Dus dat is gewoon die opzet die we net al een paar keer gedaan hebben. Die ook weer voordoor. Het is eigenlijk wel leuk dat jullie allemaal praten over een dubbele en een enkele opzet. Een stuk simpeler als Cosmetic 2.1 en 2.0, toch? Vind ik wel. Ik zag ze wel een paar keer langskomen hoor, in de Ja, chat. Cosmetic. Nou, kom eens. Dit is die dubbele opzet. De draden moeten allemaal hier komen. Nou, heb je een halsband naar de buiten? Oh nee, we hebben het over Helmy's First, dat is eigenlijk het makkelijkste. Die 2 draden, die zonder kern. Dit knoopje even losmaken. Stop ze gewoon zo door het middelste knoopje. Hoppa. En we beginnen. Deze gaan over die 2 draden. En deze 2 gaan over die 2 draden. Dus alle draden, dat geldt eigenlijk bij alle knopen, die je hebt, mogen allemaal gewoon door deze lusjes. Klaar. En ik denk dat het nou 8:30 is, of niet? Ja. Nu doet er nog het eindwoord. Ik zou zeggen, jullie allemaal bedankt voor het kijken. Ja. En Emiel. Ja, we willen jullie allemaal En dan hartstikke is- bedanken. Dat was super. Ook bedankt voor alle techniek, want ik zie alle kabeltjes. Ik hoop dat jullie het leuk gevonden hebben en dat we het nog een keer meer gaan doen, maar dan met een andere knoop. En dan doe ik het heel rustig en dan heb ik iets meer geoefend van tevoren, want ik wist nu eigenlijk niet zo goed wat me te wachten stond. Ja. Maar nu weet je hebt ik het echt dat goed wel. gedaan, Helmy. Heel erg bedankt. Super. Ja. Echt leuk. Nou, dan sluit ik hierbij af. Ik wens iedereen een fijne avond Ja. en tot de volgende keer. Bedankt. Doei allemaal.